Noord-Holland heeft de moed laten zakken als het op Oranje aankomt. Maar liefst 93% van de Noord-Hollanders zegt nee. Op deze manier halen we het WK niet. Dat geld wat ze verdienen voetballen ze gewoon niet goed. Het is toch slecht? Ik heb de tweede helft heb ik afgezet, ben ik in slaap gevallen. Ik kan het niet meer aan zien. Nee, met deze coach zullen we het nooit redden. De man heeft geen ervaring, dat blijkt gewoon weer. Het is ook een zootje in de top van de KNVB, hè? Denkt u niet dat het daar ook een beetje aan ligt? Nou ja, je bent toch voetballer, dan moet je voetballen. De spelers moeten het doen. De spelers moeten het doen, toch? Toch niet de begeleiding? Wat maakt mij dat nou uit? Wie wat doet? Als ik als voetballer, ga ik toch omdat ik wil winnen? Dat is toch mijn insteek als voetballer zijnde? Dat heeft toch niks te maken met wat ze daarbuiten zeggen, is niet belangrijk. Ook de sportdeskundigen vinden dat er snel iets moet veranderen. Want als we zo voetballen, dan halen we niet eens het C-WK in 2026, bij wijze van spreken. Nee, dit is afzichtelijk voetbal. Er moet iets gebeuren. We moeten in ieder geval goed beginnen tegen Zweden. Dan heb je een kans om er op een goede manier in te gaan. Ja, als het tegen Zweden ook nog misgaat, dan moet er maar een schoon schip gemaakt worden, lijkt mij zo. Wat? Ik vind het wel jammer van de sfeer als ze het niet halen. Want het hebt toch wel wat al, dat oranje buiten en die vlaggen buiten. Dit jaar was toch ook een afgang. En ook op Facebook zijn de reacties niet mals. Jacob Scholtens die zegt, eerst nog een beetje puin ruimen in dat elftal, inclusief trainer Blind. En dan een nieuwe trainer aanstellen die helemaal geen binding met de KNVB heeft.